De bekende Limburger waarmee ik deze maand op pad ga, misschien raad je het al, dat is Camille Oostwegel. Ja, ik ben nu op zijn landgoed bij Château Sint-Gerlach. En die Sint-Gerlachers, dat was me er eigenlijk wel eentje. Hij is nu natuurlijk heilig en alles hier is naar hem vernoemd. En er staat ook een buste van hem. Maar vroeger was dat helemaal niet zo'n braverik hoor. Dat was best wel een party animal, om het zo te zeggen. Een rokkenjager, zoals Camille hem omschreef. En hij deed van die hoe heet dat? Van die steekgevechten. En toen kwam hij op een gegeven moment thuis na een toernooi en toen was zijn vrouw overleden. En dat heeft hem zo gebroken dat hij dacht, ja, wat moet ik nu nog? En toen is hij een pelgrimstocht gaan lopen. En daarna kwam hij terug en toen dacht hij, ja, ik heb eigenlijk helemaal niks meer nodig. En toen is hij hier in een holle eik gaan wonen. Zonder bezittingen, zonder wat dan ook. En zo is hij langzaam heilig geworden. Dus vond ik wel een leuk verhaal om alvast te delen in een veel te lange intro. Maar ik ga nu heel snel naar binnen om het gesprek met Camille aan te gaan. Te kijken wat zijn favoriete pareltje is van Zuid-Limburg. Ik loop hier naast niemand minder dan Camille Oostwegel. Net op de achtergrond dit prachtige gebouw. En we lopen op jouw landgoed, hè Camille? Ja, zo is dat. Bij Château Sint-Gerlach. Ik ben geboren en getogen hier in Hout op Sint-Gerlach in 1950. Oh ja? Dat is lang geleden. Mijn grote droom was natuurlijk om boer te worden. Oh, echt waar? Eindelijk is het toch een beetje in die richting gekomen, zeg maar. Ja, er staan overal dieren, hè? Ja. Olifanten, paarden. Ja, we hebben inmiddels een Mergeland-hoenders en Mergeland-schapen daar aan de overkant. En er komen nog wat lievervarkentjes bij, dus dan ben ik weer terug bij mijn jeugd. De belangrijke vraag van vandaag is, wat is jouw pareltje van Zuid-Limburg? Ja, dat is voor mij hier natuurlijk landgoed Sint-Gerlach. Omdat ik hier geboren en getogen ben, het heb kunnen terugbrengen in de staat zoals het is. De hele geschiedenis van de boeren en van de adellijke familie, de kerk. En de kerk daarin is natuurlijk het topjuweel. Want de kerk is versierd met fresco's van Johan Adam Schuck in een fantastische staat. Dus op dit landgoed, met die kerk en de eigentijdse kapel ernaast, ja, kun je iets laten zien aan onze rassen dat uniek is in Nederland. Ja, Camille, het is natuurlijk makkelijk om te kiezen voor je eigen landgoed als favoriete plek, maar je hebt er ook een heel goede reden voor. Iets uit je kindertijd. Ja. Wil je dat vertellen? Ik ben hier voor het eerst gekomen in 1957. Toen werd ik bevriend met de oudste zoon van de boer, Mattie Laten. En toen ik dus uit het dorp hier voor het eerst op de boerderij mocht meewerken, want spelen dat duurde 5 minuten en toen zei de vader meehelpen om de stallen. Ja, dat heeft mij nooit meer losgelaten. En toen het hele complex zeg maar tot een ruïne verviel in de 70 en 80er jaren, ja, was het voor mij een soort opdracht om het van de ondergang te redden, te restaureren en een nieuw leven te geven als hotel en restaurant. Maar je bent niet rijk geboren, of wel? Nee, toen ik begon met mijn onderneming in 1980 had ik 10.000 gulden gespaard. Oké. En als we nu terugkijken hebben we voor meer dan 120 miljoen euro geïnvesteerd in alle rijksmonumenten. Maar hoe heb je dat dan gedaan? Hoe heb je dat... Ja, ik ben natuurlijk ook ondernemer. Dus zuinigheid met vlijt bouwt huizen als kastelen.